oudere generaties creëren problemen die de jongere generaties moeten oplossen. Ja, ik ben het deels mee eens. Maar, kijk, het is niet dat er een heleboel problemen zijn. Er zijn wel bepaalde dingen waarvan ik vind dat ze, ondanks zaken anders waren in het verleden, ze nu anders moeten zijn. Maar het kan ook zijn dat ik het niet snap. Want als ik zo de archieven naga en tories hoor van Pokémons van vroeger, dan heb ik het idee alsof auteursrechten vroeger anders zaten. Want ik weet dat er vroeger gasten als een Oscar Harris en dat soort jongens internationaal grote dingen gedaan hebben. En het is leuk om in die archieven, die kranten terug te zien hoe Surinamers leuke dingen doen buiten. En dat ze hun money verdienden zo. En het heeft me het idee gegeven van, in Suriname was het vroeger anders met auteursrechten. Want nu is het helemaal niet wat het moet zijn. Wat kan je me daarover zeggen? Want jij bent een producent geweest. Oké, ik ben blij dat je deze invalshoek neemt om een paar zaken te verduidelijken. Ja. Hier kenden we geen Stemra Buma in Suriname. Buma Je weet, Stemra, Buma Stemra. Jongens als Oscar Harris hebben zich wel ingeschreven, professioneel. En die verdienen wel aan Stemra Buma. Maar hier hadden we dat niet. En zeker niet in deze tijd. Ja. Maar de artiesten werden goed beloond. Wat gebeurde er namelijk? Je sloot een contract af. Met zo'n Jerry Themen heb ik dit contract gesloten om dit lied te mogen uitbrengen. En hij heeft meer ontvangen dan wat hij zou ontvangen als het was op basis van royalties. Ja. Want van hiervan zijn er maar 500 platen geperst, want meer verkocht je niet die tijd. Weet je, dat als je 1000 platen verkocht, later stegen de aantallen. Hè? Ja. Meneer, was een geweldige hit die tijd, begrijp je? En als je nagaat wat voor bedrag hij krijgt voor 500 exemplaren, dan zeg je van nou, dat was wel goed betaald toen. Ja. En zo is dat allemaal gegaan. Kijk, van Action Stars Bana Bong. Ja. Nee, heb ik ook gekocht bij Action Stars. Ik... Nee man, Sana Yubana. Oh ja, Miguel. Kijk, die rechten heb ik gekocht bij John Jones was leider van die band. Ik was op een feestje hoor, gewoon. Ja. Gewoon op een feestje, de man pleiapoeken. Ik dacht, daar zit muziek in. Ter plekke ik naar man, ik wil dit recorden. Maar dat oké. Dus zo ging dat. Dan praten we nu voor royalties om een Yesera Manjimi om uit te brengen. Ja. Dan geeft die man een forse beloning. Dus die man is zeker van dat hij betaald is geworden en geld in zijn zakken heeft voor die melodie. Ja. Begrijp je? De andere kosten zijn natuurlijk voor mij. Ja. Opname, laten persen, de hoes en alles wat er nog bij komt kijken. Invoerrechten, want nee, toen waren we met eerste platenmaatschappij al in Suriname, Vendel Caribbean. Het is hier geperst, die plaat, sorry. Maar deze is in het buitenland geperst. Dus de artiesten verdienden wel aan hun product. Ik weet niet of Peter Waterberg nu bij mij wil en zal komen en zeggen van Henk, ik heb een lied, ik verkoop het voor je, voor, ik noem maar wat, $5.000. Ja. Begrijp je? Ja. In dat geval ben je zeker van een inkomen. Ja. Want royalties tegenwoordig, als Beyoncé vandaag een CD uitbrengt, geef ik je de garantie dat ik hem over een week, over 2 weken kan downloaden via YouTube. Dat is waar. Begrijp je dus? Ja. Men praat over royalties en auteursrechten. Alle artiesten over de hele wereld staan onder invloed daarvan. Surinaamse artiesten niet uitgezonderd. Oké. Begrijp je dus? Om royalties en dat soort dingen, probeer je product goed te verkopen, interesseer iemand ervoor. Dan heb je geld op zak. Tenminste, dat is het oud systeem. Vergelijken vroeger met Dus ze hebben goed verdiende artiesten. Al die Classical Masters hebben hun liedjes verkocht. Al die groepen. Deal meneer op contract, alles. Ik mag het uitbrengen. Het aantal exemplaren werd ook aangegeven, meestal 1000 exemplaren. En dan kreeg je een bedrag. Meneer, je was zeker van je zaak. Die artiesten hebben verdiend aan hun muziek, Maar denk je dat de artiesten tegenwoordig ook diezelfde wegen zouden moeten bewandelen? Want met hoeveel? 600.000 man in Suriname intussen? Kan. In die zin van, sponsoring is belangrijk. Ja. Je gaat naar een zaak, je zegt, jouw embleem komt op de hoes. En daarvoor moet je me
$1000 betalen, bij wijze van spreken, dan heb je geld op zak voor je product. Ja. En jouw product helpt jou ook om als artiest geld te verdienen. Want je verkoopt jezelf met een song. Ja. Kijk, als ik nu, ik noem maar wat, iets creëer. Ik maak iets, ik maak deze doos. Ik heb het gemaakt, het is mooi hier, maar niemand ziet het. Precies, het gaat die doos blijven. Ja. Een artiest schrijft een liedje, als men het niet hoort, gaat het daar in die lade blijven. Dus heeft die promotie ook nodig om bekendheid te krijgen als artiest en met zijn liedje, om inkomsten te hebben met betrekking tot optredens. Dan wordt hij betaald. Maar als het in een kast blijft liggen, begrijp je? Nothing is gonna happen. Ja, dan hij krijgt geen airplay, een pokoe moet gedraaid worden. Begrijp je? Dus dat bedoel ik. Van, artiesten moeten ook die wegen bewandelen van hun product verkopen. Dan ben je zeker van je inkomsten. Begrijp je? Dus dat is dat ding een beetje. Ik weet je wat, ik heb ook een hele tijd zitten zoeken naar onder welke formule zou Suriname internationaal wel een punt kunnen maken. Wat is de stijl? Ja. Wat is het volgens jou? Want ik zeg, het moet niet hip-hop zijn, het moet ook niet dancehall zijn, het moet Surinaams zijn. Ben ik helemaal met je eens. Weet je, kijk, ik ga een liedje als voorbeeld nemen. Ik dacht van, If I Come van Paul Amerari. Ja. Je kan het niet praten, het is geen Latin, het is geen Cassico, het is geen... Dus dat was voor mij een lichtpuntje van, was handdappé, maar men heeft er niet op voortgeborduurd, weet je. Dus zoiets zal er moeten komen. Kijk, die jongen van Jeruzalem. Ja. Het is die kadansachtige muziek, weet je. Maar heeft het helemaal een beetje bijgewerkt, Afrikaans. Dus Afrika meets, weet je, zoek en kadans. Dus dat heeft hij gedaan. En dat heeft aangesproken. Dus om die formule te vinden. Kijk, de Beatles hebben eens gezegd, John Lennon en Paul McCartney, het is moeilijker om een yeah, she loves you, yeah, om een liedje te schrijven dat internationaal nummer 1 staat, waar je ook gaat op de wereld, staat het één, de Beatles, She Loves You, dan een geweldig muziekstuk met weet ik wat erin verwerkt en het blijft liggen in de winkel, niemand koopt het. Diepe teksten, mooie arrangementen. Muziek gaat, begrijp je? Schrijf dat liedje van waarmee je de wereld verovert. Dat is kunst, dat is geweldig, dat moet je kunnen doen. Gangnam Style, Jeruzalem, je weet dat. Dus dat is dat ding. Is dat stiekem ook vanuit deze plek een opdracht aan de muziekproducenten die ook kijken? Ik vertel ervaringen, ik deel ervaringen. Dus kijk, er zijn mensen die het niet eens zijn wat ik zeg. Anderen zeggen, nee, dat is een lichtpuntje. Het moet niet zijn zoals ik het formuleer, maar het laat je nadenken. Nadenken, tenminste dat. Het laat je nadenken. Als je gaat nadenken, kom je tot een betere formule. Oké, goed. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.